Ik heb boodschappen gedaan, dat doe ik elke dag. Want Aha. ja, ik ben midden 70 en mijn huisarts heeft gezegd, denk erom dat je regelmatig loopt. Nou, in mijn eentje wandelen heb ik geen zin in, maar dan ga ik maar elke dag naar de supermarkt. Oh, dit klinkt net heel Fries. Nee, ik ben ook niet Fries. Nee? Mijn grootvader was Fries. Ik heb ook een Friese naam, Sjoerd Diepma. Maar mijn grootvader en zijn broers die zijn eind 19e eeuw, zoals veel Friezen, naar Amsterdam gegaan omdat ze geen werk en geen eten hadden. En ik heb hier 15 jaar geleden een boot neergelegd in de haven. En dacht toen van nou, als ik stop met werken, ga ik in Heeg wonen. En ik woon hier nu 6,5 jaar. Met heel veel genoegen. Met een perfect huisje hier vlakbij. Je bent alleen nog. Nou, ik heb een vriendin in Groningen, maar die houdt het hier in de winter niet uit. Hoe zat dat net? Nou, ze is een echt stadsmens. En in de winter gebeurt er niet zoveel in Heeg. En voor mij is dat geen enkel bezwaar. Ik heb bijna 40 jaar door Europa gereisd en hoef niet meer. Wat hij altijd dien dan? Ik ben chemisch technoloog met bedrijfskunde. En ik heb 25 jaar voor internationale bedrijven gewerkt. En ik heb vele jaren gehad dat ik zo op zondagavond in het vliegtuig stapte en er op zaterdagmorgen weer uitkwam. Om naar huis te gaan. Ja, en dan heb je het op een gegeven moment wel genoeg gehad. Dus ik vind het prima. Ik hoef ook niet meer op vakantie. Ik heb continu vakantie en ik vind die prima. Nou, noffelijke dag. Ja, dank u wel. U ook een prettige dag.